De Rood van El Alaaf is een vereniging in ontwikkeling. President Ruud en Alt-Prins Bart hebben nu hun eigen residentie. Daar ontvangen ze gans vastelovendvierend Limburg. Alleen zonder mij, ihre president Tom, fundament, bakken en verlosser huurt het natuurlijk nooit wat. Welkom in het Vastelovenscafé. Ja, nou 3 nachten slapen en dan weten we bij onze nieuwe prins of prinses is. Dan is dat geweldig, Ruud. Dat is fantastisch, maar du bist bij de oud-prins, maar zo schön wie prins hier is het toch niet meer? Ja, maar ik vind het wel leuk dat daarna, dat van met 2 zijn wie de oud-prins. Ja, dat werd wel een grote verein langs. Een gezelligere barbecue. Ja, we kregen gelukkig nog het verein zo bezoek. Ik kan ervoor nog ideeën opdoen voor Friedrich, want het is nog net gans rond. Volgens mij zie ik veren, ik zie in de nacht zo, zet ik aan de piano, we gaan beginnen in het Vastelovenscafé. Kom maar, kom maar dan. Daar is ze dan, daar is ze dan. De prins, de prins. Daar is de prins met zijn helgerood. En maak plaats, en kapjes in de boord. Krijg medaille of een scherpe pin. En dan eens kieken of ik met hem dansen kan. En goed gespreksje of een putje meer. Maar wacht, wat hebben weer de nieuwe prins nog hier. Oh, hoe geit. Fijn dat hij zit. Luc is het, hè? Kom een stapje naar voren, Luc. Limburg wil ik zien, hè? Ja. Wie heet het nou, man? Ja, perfect. Ja, ja beter. Had hij altijd van gedroomd? Ja, stiekem wel. Is het jaar der jaren? Ja, voor mij wel. Weet het op beste vasteloven ever? Voor mij wel. Ik denk ook voor de rest wel. Prins Roye, kom maar! Ja, prins werden. Dat werd van tevoren gegok en geroon. Stond ze op de lieskes? Binnen de vereniging wel, en misbrak denk ik zelf niet. Vierhand een traditie, het Prinsenrooien met allerlei kandidaten. De balken komen, we verknippen alles los voor de jeugd, voor de socials, toch hedendom, de toekomst met de paplepel ingeven, dat soort dingen. Dit zijn de 11 kandidaten. Wurde Tij of Tij van Marij of wurde toch Marij van Tij? Wurde het Emiel of Emiel? Wordt het Emma Kok of toch een andere kok? Wordt het Frans of Frans? Of toch Frans? Wurde Daan? Gaan we wies de Max? Houden we op de Pam Pam? Of doen we gewoon Danny? Het is tijd voor het Prinsenrooien. Een fijn liesje, toch? Zeker. Ja. De beste was door heen gegaan, weg gaat het volgens dich weer. Laat het maar zien. Hè? Ik denk dat het Danny wordt. Danny gaat de prins werden. Friedrich de Prinsenproclamatie. Applaus voor de hoogheid. 1, 2, 3 en... Vasteloven! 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 Forever. Het wielrennen, het frietkot, een trappist, amai, chocola. Flamengo, siesta, la tomatina, de munitie is de tomaat. Das Oktoberfest, der Biergarten, die Sonntagsruhe ist schön. Maar Veren begint ganz speciaals, die kleurtjes rood, geel, groen. Roze, roze van welke schepen van goud. Maar het jongense op een wereld, blijft eeuwig bestaan. Roze van welke schepen van goud. Maar het jongense op een wereld, blijft eeuwig bestaan. Handje! Gelato, pizza, pasta, zonder Vespa lukt er niks. Samen de setaki dansen, jammers op zijn Grieks. Cricket, voetbal, vis en chips, milk in de cup of tea. Maar Veren begint gans unieks, dat is ons traditie. Roze van welke, roze van welke, schepen van groen. Maar het jongense op een wereld, blijft eeuwig bestaan. Roze van welke schepen, schepen van groen. Maar het jongense op een wereld, blijft eeuwig bestaan. Handje! Vasteloven! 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 Forever. Baguette, chausson, jus de boule, fromage, le vin, les escargots.
der Almatri, der Schuhplattler, grüß Sie und hallo. De Pijband, Whisky, Highland Games, natuurlijk ook de Kills. Maar veren begint ganz apart, wo iedereen van hield. Roze voor welke, roze voor welke, schepen vergoon. Maar het schoonste op de wereld blijft eeuwig bestaan. Roze voor welke, schepen vergoon. Maar het schoonste op de wereld blijft eeuwig bestaan. Op de wereld blijft eeuwig bestaan. Roze voor welke schepen vergoon. Maar het schoonste op de wereld blijft eeuwig bestaan. Bok. Hey, in 2018 is ons Pierre Knoops misschien wel de grootste buitenredner, ja, voor mij in ieder geval de grootste, ja, ik wou zeggen, ja, ontvallen. En toen, nu 7 jaar later, denk je, ik ga hem nadoen. Hoe zit dat? Ik moet zeggen, ik loop er al een jaar of 4, 5 met rond. Ik ga dat een keer doen. Ik ben toen bij Toos geweest, bij de familie. Ik heb er voorgelegd wat ik gaan doen over Pierre. En eerbetoon aan Pierre Knoops. Ja, ze vonden het zo geweldig dat ik dat ging doen. Ze vonden het een heel eer. Ik heb zelfs het streuhutje van Pierre. Dit is het echte streu. Het echte, mogen dat ervaren? Ja. Ja, dat is het. En wat vond die eigen familie ervan eigenlijk? Ook prachtig. Ja, ik heb ze nu een keer of 5 gedaan. Jammer dat ik een beetje last heb van mijn stem. Anders kon ik hem bijna 100% nog doen. Ja, als ik de ogen toe doe, dan hoor ik Pierre een ganz klein beetje. Wie doet ze de goede Pierre nou? Ja, maar zo'n geloof wie ze nou. Hey, en waarom Pierre? Wat is Pierre voor die? Pierre en ik, we kennen dus al ruim 50 jaar. Altijd 2 handen bij in de broek, we komen ons overal tegen. Hij vroeg mij voor te presenteren, ik voor hem. Het klinkt altijd tussen mij en hem. En ja, ik vind het een geweldige eer. Net hetzelfde als zangers Michael Jackson nadoen en Elvis Presley en noem maar op. Kijk, en dan vind ik dat Pierre Knoops, dat is een groot fenomeen geweest voor Oost-provincie. En ik vind een eerbetoon aan hem vind ik geweldig. Ik heb een paar stukken, ik heb een stukje geschreven dat ik bij hem in Hof gaan werken. En dan heb ik dat stuk over de bruine hond. En dan heb ik zelf een stuk ingebouwd. Dan belt er mij weer op voor een hek bij te knippen. Ja, ik zeg, Pierre, dat is niet te doen, dat bij knippen. Ik kan ze wel afknippen, maar niet bij knippen. Dat heb ze zelf verzonnen, voor dat ook het van Pierre? Nee, dat heb ik zelf verzonnen. Maar dan ga ik op sollicitatiegesprek bij Willem Alexander, die vroeg ook een tuinman. Wil ze daar een stukje doen of niet? Ik probeer daar een stukje te doen, ja. Als het leeg goed valt, dan vind ik het niet goed genoeg, denk ik. Nee, dan vind je het zeker niet goed. Nee. Wie zou Pierre het gevonden hebben, dat zegt hij deze? Ik denk geweldig. Ik denk dat hij van bovenop met kijkt, dat toch immers hem naduidt of in ieder geval een eerbetoon aan hem. Ik vind het zelf geweldig voor dat te doen, ja. Chic man, dank je. Ik ben benieuwd dadelijk. Dank je, Ger. Ga Franke mensen. Ja, zeker. Ger Franke en Pierre Knoops. Dat had een beeldje door in Brach aan het water, geadopteerd door de gasvereniging. Een leuke bude is fantastisch, maar wens ze toch een leedje wets te vingen met een ganz klein randje, is dat superleuk. Joop Aarts ging ze opzoeken. Ja, de waant zich al meteen in een soort van bush-bush-achtige situatie, ja.
wat die muziek kan doen zonder de tekst eigenlijk al. In de boes, hey wiet vandaan, daar woont een joeksige stad. Die dansen een joekes. Ik koos het liedje niet, Shame on Me. Ik vind hem stiekem wel heel erg leuk. Is het echt een hit? Doe het het beter, Joop? Ja, is in Venlo wordt echt nog veel gezongen? Ja, ook een beetje stereotyp, maar er wordt niet echt verwezen naar gekleurde mensen, want daar wordt natuurlijk op gedoeld. Maar er wordt niet echt naar verwezen. En alle mogen liggen van de joekestam, die dansen op de moord van de joekstam. Ja, ik denk niet dat er een stam is die zich hier echt door geraakt voelt. Als dat wel zo is, dan zou ik zeggen, check even een mail. Als het in een vorm van een vaste levensleedje is gegoten, waar de joeks van afstraalt, dan weet ze ook dat dit niet serieus bedoeld is. En ik vind de grens erbij liggen als ze misschien eens beledigen. In de carnaval, vind ik, is toch veel meer ruimte voor creativiteit en ook misschien eens een keer echt het geks. Maar past dat nog in deze tijdgeest, denk je? Nee, vind ik niet. Ik vind dit te zeer er bovenop liggen. Maar hier wordt het wel echt benoemd. Het gaat over een hele groepering, hè? Net ging het nog over Eine Ahmed, maar nu gaat het over een hele groepering mensen uit de bosbos. Maar voor vastgelovend kan het nog. Voor vastgelovend klopt het helemaal. Want dan reist alles, maar dan moet hij wel kennen, ja. Ja, het is gewoon een heel pakkend liedje wel. Ja. Het is erg leuk gedaan. Ik denk als ze er verder geen referenties aan Max met clips en schmink, dan moet het misschien staan. Geen leuk café zonder een leuke quiz. Dit is de Samba Telequiz. Hand voor een beetje quizmuziekje. Ja, dat is hartstikke groot. Wie gaat het in zijn werk? Het ganse publiek had of een sambafoon en een telefoon in de hang. Ik ga vragen stellen dat voor gedurende 1 minuut 11 onze erepresident de hult de tijd bij en duidt op de bel wanneer het afgelopen is. Samba Telequiz. Alle mogen staan even. Kom maar, ja zeker. Het ganse café gaat staan. De vraag is of sambafoon of telefoon. Had ze het fout, dan moest ze gaan zitten. Wie naar het einde van 1 minuut 11 nog steeds, die had prijs. Zo makkelijk is het. Verand de klok van onder het viaduct bij ons. Dat ze hem instarten. 3, 2, 1, go. Dan gaat de eerste vraag. Prachterberg is Pierre Knooms. In welk jaar is hij geboren? Is dat sambafoon 1938 of telefoon 1941? Kom maar, de antwoorden. Sambafoon is het goede antwoord. Geen rennen met de telefoon moet gaan zitten. Inderdaad 1938. De tweede vraag. Pierre is natuurlijk Limburgs buitenkampioen geweest. In welk jaar wordt het voor de eerste keer? Sambafoon 1958, telefoon 1963. Samba Telequiz. Het goede antwoord is telefoon. Dat moest je zetten, ja sorry, inderdaad in 1963. Mijn naam, achternaam is Kleinen. Schreef ze dat met sambafoon E lange I of telefoon EI? Samba Telequiz. Ja, dat is al wel fout. Alleen de telefoon is het goed, want het is met EI. Nou, dat mag niet zo, dat is het goed. Sambafoon zetten. Sambafoons moeten gaan zitten. Nog 22 seconden. Het viaduct van onder de viaduct ligt op de sambafoon Kruisweg of telefoon Kloosterstraat. Samba Telequiz. Sambafoon is het goede antwoord. Dat mag allebei nu. Zo, nog 10 seconden. Ik ga nog één vraag doen. De Klauscentrale is vernoemd naar Klaus. Wat is zijn achternaam? Sambafoon van Liepe Pisterveld of telefoon van Amsberg? Samba Telequiz. Pierre had gewonnen! En ik hier de pinken van de erepresident met hoofdvaste. Dan is de Einzelganger optocht in Genhout. Waar verschillende lui zich al vuurhand ingeschreven. Uit eigen dorp. Och Pierre Bagge. De Kumpen. Is er dus bij de Einzelganger optocht in Genhout. Hoofdvaste, kan zich nog inschrijven, moest ze gauw zien, want het is bijna vol volgens mij. Nou, ik ga gauw naar mijn gasten aan tafel. En ik vind het mooi om een tiara te zien van Anouk
de prinses van Ongehoord Viaduct en de Vos Lars. Mag ik een applaus voor uw eigen verenigingsleden alsjeblieft? Ja. Welkom. Ja, het zit bij ons in de familie. Dine opa, dat weet ik toevallig heel goed. Oh, een president, dat komt uit Keulen volgens mij, ja? Ja, een echte Keulse jong. Ja. Daarna naar Rimburg gegaan, een heel klein plaatsje. En daar jarenlang de carnavalsvereniging getrokken. Die kon ons uitleggen wie Vastelovend werkt in Limburg, hè? Die doet dat nu ook bij die lui? Dat doen we allemaal samen. Ja. Dat doen we samen met Viaduct. Dat vinden we ook heel belangrijk, wie ze Vastelovend doorgeeft. Dat doen we het hele Vastelovend seizoen lang. We hebben ook een keer een Vastelovend serie voor de basisscholen gemaakt. En zo hopen ze Vastelovend door te geven. En dat Angerkinger over 10 jaar ook zeggen, hey, het Viaduct, daar wil ik erbij. Ja, ik zie hij een bijzonder item hangen. Ja, een soort modeshow. Maar dit is een tijger, dit is een cape. En ook weet ze wat dat is, want dat is van Vuur den Tiet, hè? Ja, dat is de allereerste Viaduct ter Cape. In het jaar dat ik geboren werd. Dus ik weet er verder niet meer zoveel vanaf. Maar Daar was ze net echt bij, zeg maar. ik word er nog niet bij, gewoon net op de wereld. Maar die is van uw eerste prins. Ja, van Geer Jansen. Zelf uitgeroepen volgens mij, hè? Zelf uitgeroepen. Toen besting MSN nog. En dat bedacht zich, ik wil met Vastelovend als prins op paard. Ik zoek een prinses. Toen kwam Daniel Wolfhagen van de Slechter en die zei, ik wil die een prinses. En zo was Ongehoord Viaduct geboren. Ja, was een verzongen meetjes van de Slechter eigenlijk. Hè? En dat was echt nergens. Hey, en Anouk, wat is dit dan? Is dat wel nog goed in tijd of is het toch alweer ouder? Nee, dat is zeker. Dat is van vorig jaar. Ja. Toen hij was jubileumseizoen, 2 keer 11 jaar. En dat wouden we op een bijzondere manier aftrappen. Dus hebben we met z'n allen een voetbalwedstrijd georganiseerd. Voor het goede doel? Voor Ja? de Klinieclowns. Ja. Ja, en dat was in het dorp eigenlijk een groot succes. Had ze gescoord? Nee, ik mocht niet meedoen helaas. Ja. Oh, Gert Franke scheidsrechter, joh, geloof het wel. Gert hè? Franke was Is ze scheidsrechter. uit de middencirkel gekomen ook? Hij is uit de middencirkel gegaan. Hij had zelfs nog de VAR gebruikt. Ah, daar gaan we televisie het veld op. Zeker Ja, ook. dat is fantastisch. Dan zie ik jij nog, jij verhandt de klok net al even geleend voor de quiz, maar die werd dukker uitgeleend. Wat is dit? Ja, dit is ons receptieklok. Ja. We zijn ooit begonnen met het 11e gebod. Ik weet niet of zo wel eens op een receptie komt, Ruud. Ja, af en toe. En het wil wel een slang duren. Ja, er staan wel eens, Lup uit, hè? Ja. er staan wel eens verenigingen op de bühne die menen dat ze 45 minuten door moeten kallen. En dat houden ze vol. En dat houden Ja, ze vol. dat weet ik, ja. Er zijn ook een aantal bonden die er een eindje van hebben. Ja. En als ze Vastelovend wil doorgeven, dan zal ze ook tradities opnieuw moeten invullen. En de receptie is heel schoon voor een prinsengezelschap, voor jubilarissen en voor de rest van de vereniging. Maar wie is het interessant voor de echte Vastelovendsvierder? Door het kort te houden. Ja. Dus we zijn inmiddels van 11 minuten 11 naar 8 minuten en 11 seconden gegaan. En dat betekent opkomst met muziek, cijferen, de onderscheidingen en feliciteren. Leefs in die 8 minuten 11. Want ben het net binnen 8 minuten 11 is? Dan gaan die microfoons uit, dan gaat de muziek aan en dan staat iedereen voor popzak. Oh god, daar zal er wel eens commentaar op krijgen, of niet? Nee, moest gewoon hard leren zijn. Ja. Muziek uit of muziek aan, microfoons uit. Maar een beetje tegen Dreutse jonge vereniging, dat is wat hier wilt zien. Tegen draad als het moet, maar gewoon op eigen wijze Vastelovend doorgeven en zelf vieren. En daar hebben we de meeste plezier aan. Ja, wat de hoogheid, Anouk, dat is toch hartstikke jong. Betekent dat ze na dit jaar dan ook een soort adel verplicht bijna, dat ze bij de vereniging gaat moest blijven doen? Nou, verplicht niet, maar ik toon het graag. Ik zit al een paar jaar bij de vereniging en ik wou graag nog lang erbij blijven. Ja. Ja, het is hartstikke gezellig. Dus. Het weet wel nooit meer zo leuk wie nu, hè? Maar nu bent ze prinses. Het is wel een hoogtepunt, maar het blijft even goed chic. Voor iedereen in de vereniging is de Vastelovend hartstikke chic. Ongehoord Viaduct, applaus voor zichzelf dan, hè? Ja. Kijk dan. Ja, ik zeg in de minste niet troet giet, hij komt nergens. Bel Pierre me op. Ja, zeg maar zo loser, zeg maar zo loser. Ik heb gehoord, dat is zo'n geweldige tuinman, dat is een geweldige tuinman. Hè. Tenminste, dat zei hij op die dikke trommel uitbieden van vaar. Want dat houdt je ook neer. Ja, zeg maar zo loser, zeg ik heb een mol in het gras zitten, een mol. De wult me het heel gras om, ram. Ja, ik zeg Pierre, dat is niet gunstig. Nee, zegt hij, dat is zeer ongunstig. Ja, ik zeg Pierre, maar zo loser, ik kan vanmiddag pas komen. Want vanmorgen wie opstinkt, waar ik in de shirt in de nek. Ja, zegt hij, dat is ongunstig. Ja, zegt hij, wat gaat mij dat kosten? Ja, ik zeg Pierre, 75 euro vuurie kosten. Ja, zegt hij, kom ze maar achterom. Nou, zeg ik erheen. Ik zeg, Pierre, die mul, ik zeg, moest ik kijken, mul, dat is niet aan het beginnen. Je zoveel mul zit die in het gras, dat is niet aan het beginnen. Ik zeg, het enige wat ik kon doen,
Ik geef tegen een recept van Linda de Mol. 3 moldages en een paracetamol. Ik zeg, en dan kom ik morgen terug. Nou zeg ik zag er daags terug. Ja, zegt Pierre, dat heeft niks gemaakt. Zegt, er heeft helemaal niks gemaakt. Ik zeg, dat is niet gunstig. Nee, zegt er, dat is zeer ongunstig. Ja, zegt er, maar zo loester, ik geef er geen cent meer een hoed. Zegt er in dat gras, geef er geen cent meer een hoed. Ik zeg, Pierre, nu zij geen paniek. En als er geen cent een hoed wil geven, dan zeg ik het wel in met armoed. Maar ja, Pierre Zaliger, zo zeg je, kom maar achter me aan, want we komen allemaal aan de beurt. Alaaf, ik dank u. Ik moet echt heel bewust de leuning vastpakken en naar mijn voeten kijken. Vooral met het naar beneden gaan. Opgaan is nog iets makkelijker, maar hier moet ik echt bij nadenken. Guido Frisse, zanger en muzikant van onder meer de Schientaler, krabbelt op naar een hersenbloeding. Judith Kuipers, waar ben je? Ik heb daar in Kherson was in een karaokebar. Ik heb nummers gezongen. En toen merkte ik, toen voelde ik me niet goed. Daarna voelde ik me echt niet goed. Maar ik heb daar verder geen aandacht aan besteed. En de dag daarna kwam er eigenlijk het moment dat ik wou opstaan van een strandbedje, wat gewoon niet meer lukte. En nu weet ik niet exact of het op dat moment was, maar het is wel dezelfde dag geweest dat mijn vrouw me tegen me zei, Guido, die de mond hing scheef. Ik ben naar huis gevlogen en ben naar de huisarts gegaan en daar word ik gecontroleerd. Dan kreeg ze een aantal van die simpele neurologische testjes. En op een gegeven moment zei de arts tegen me van, ga maar eens even zitten, want volgens mij heb ze heel iets anders zitten. Ik heb echt vermoeden dat ze tegen een CVA heeft, een herseninfarct. Trappen lopen ging heel slecht. Lopen was eigenlijk strompelen. Ik leek op een oude opa die te veel gedronken heeft in de eerste paar dagen. Praten, dat soort dingen. En geheugen heb me een tijd lang behoorlijk in de steek gelaten. Dat lag vast, is het? Het infarct heb ik gehad op 29 juli. En mijn eerste optreden heb ik gedaan op de 11e van de 11e. Wie was dat? Dat was een van de meest enge en onzekere dingen wat ik me ooit kan herinneren. Omdat ik niet wist wie het me zou afgaan. Ik had geen idee of ik het vol zou houden. Ik heb natuurlijk wel toes geprobeerd, maar toes is toch anders. Het ging wonder boven wonder, ging dat eigenlijk best goed. Ik wil natuurlijk heel graag met de Schientaler en ook met mijn andere band, de Classic Rock Experience, weer heel graag het podium op. Op dit moment ga ik dat nog niet. Ik kan geen volledige show zingen. Dat kreeg ik nog niet getrokken. Maar dat is wel mijn doel. Ja. Judith Kuipers op bezoek bij Guido Frisse, voorheen de Schientaler natuurlijk. Hoe gaat het? Het zit erop, hè? Ja. En voor gaat het nu beginnen? Ja, nu gaat het echt beginnen. Hoogtepunt werd? Nou, ik denk toch wel de optocht. Ja? Ja, dat denk ik ook wel. En de is bij je op? Dat is, weet ik niet. Echt een goede prins. Maar dit doet. Het zoeken voorop op de socials van Over het Viaduct. Dan kan je dat rustig teruglezen. Hij verzint nu dikke vrung hoe het. Ik mag u onthullen waar onze hoe gaat, waar het komende vrijdag. Kijk, dit is de poster. Ik klap hem voor u open en stil hè. Oh. Is de prins. Dankjewel Over het Viaduct. De Elverroos. Schöne vastelovend en wie de opdracht is. Dankjewel. Er mag vertrekken door zijn uitgang de bus neemt met vrienden de motor te wachten. Vliegt naar Bracht en Bracht van Beek. Dankjewel Over het Viaduct. Best volgend jaar. Dank je. Ik ben de Franse een goedje straks en een flesje veer. Oh, wat hebben we de prins, oh, wat hebben we de prins, oh, wat hebben we onze eigen prins nog weer. Hey! In het oudste vastelovensboek van Nederland uit 1943 van folklorist Dirk-Jan van der Ven lezen we dat de vastelovend in andere landen dus ook vastelovend of vasteleer of vastnacht wordt genoemd.
En die eerste 3 letters, VAS, VAS, werd ook wel eens door Duitse geschiedkundigen gezien als een verbinding met het werkwoord fazelen. En dat kunnen we vertalen in het Nederlands als vermeerderen of als de vruchtbaarheid bevorderen. En daarmee trekken we de vastelovend meer in het erotische en maken we er meer een vruchtbaarheidsritueel van. Het is maar een feitje om te wijtje.